EPOS is het nationaal agentschap in Vlaanderen dat verantwoordelijk is voor de uitvoering van het Erasmus+-programma. Voor wij projecten kunnen subsidiëren, moeten wij die altijd laten beoordelen op hun kwaliteit. En daarvoor schakelen wij externe experten in. Het hele proces om die experten aan te sturen, daarvoor hadden wij eigenlijk niet echt een geschikte IT-tool. Alle informatie zat opgeslagen in een verzameling losse Excels en Word-files. En zo zijn we op een bepaald moment bij CGK terechtgekomen. We hebben de noden samen met de mensen van de CGK geanalyseerd, verfijnd. Ze hebben ons daarbij geholpen. Voor we de oplossing die CGK aanreikt hadden gezien, dachten we dat dat wel eens een heel jaar of langer zou kunnen in beslag nemen voor we een databank zouden hebben. Wij waren op zoek naar een centrale databank. Wij hadden gekeken naar een oplossing op maat, maar toen kwam het voorstel van we gaan Power Platform gebruiken. Het Microsoft Power Platform laat als het ware toe om heel wat reeds bestaande bouwstenen te kunnen gebruiken, te configureren en nadien ook te kunnen personaliseren op basis van de behoeften van de klant. We kregen een voorstel dat op ongeveer een half jaar tijd zou kunnen uitgewerkt worden. Dat leek ons heel interessant. De belangrijkste verbetering is dat alle informatie nu in één platform zit. Een bijkomend voordeel is dat die databank online staat en dat dus een aantal collega's de toestemming hebben gekregen en die data kunnen gebruiken voor de opdrachten. Na de demo is duidelijk gebleken dat dat een gebruiksvriendelijk platform is. Een eenvoudig platform om te configureren. Het werkt op basis van licenties, dus security, daar hoef je je ook niets meer van aan te trekken. Tijdens de testen had ik een heel nauw contact met Jeroen. Ik kon die makkelijk bereiken via Teams. Dankzij die databank kan ik mijn taken in verband met die experten veel efficiënter uitvoeren en is er extra tijd vrijgekomen. Ik ben tevreden dat we samengewerkt hebben met CGK. En ik moet zeggen dat het proces is heel correct en heel aangenaam verlopen.